Aruba heeft de overheidsbegroting voor 2025 nog niet goedgekeurd, nog niet klaar. Hoe bezorgd is de kaft hierover? Ja, wij zijn daar bezorgd over, want het is nodig dat de begroting wordt aanvaard in de Staten, omdat er dan ook allerlei beleid verder kan worden uitgevoerd. Zolang de begroting niet is aanvaard, is het voor het land niet mogelijk om straks nieuwe leningen aan te gaan, nieuwe contracten af te sluiten. Dus dat betekent dat het land op slot gaat als die begroting niet aanvaard wordt. Dus wij waren vanochtend ook in de Staten. Die hebben nu alle relevante informatie van de huidige regering gekregen en kunnen dus nu de begroting gaan behandelen. En we hebben hen ook opgeroepen om dat te doen. En ik snap natuurlijk dat de situatie een beetje lastig is, want er is een oude regering die weggaat en er komt een nieuwe regering aan. Maar de begroting, zoals die ook aan de Staten is gepresenteerd, is eigenlijk een begroting zonder heel veel nieuw beleid. Dus die kan aanvaard worden en dan kan straks de nieuwe regering, als ze haar beleidsplannen heeft gemaakt, kijken wat de financiële vertaling daarvan is en dat dan met een supplementorenbegroting of een nota van wijziging ook weer aan de Staten presenteren. Dus dan heb je een ordentelijk proces en dan wordt die oude begroting in ieder geval wel aanvaard, zodat er een aantal zaken wel verder doorgang kan vinden. Inmiddels hebben we begrepen dat de KAF, de RMR, de Rijksminister, heeft geïnformeerd over de situatie en dat de RMR een soort ultimatum heeft gesteld. Dat zei de premier vanmorgen, zij noemde het woordje deadline, maar meneer Sabo zei vanmorgen er is geen ultimatum, wel wordt er een brief gestuurd. Wat zijn de consequenties volgens de KAF als Aruba hier niet mee in gaat, dus klaarkomt op die nieuwe datum, ja. Geen ultimatum, geen deadline, van 31 maart. Ja. Nee, wij hebben een brief aan de Rijksministerraad geschreven om hen te informeren over dat uitblijven van de goede begroting. En we hebben ook een brief aan de Staten geschreven om hen daarover te informeren. En we hebben gezegd het is belangrijk dat voor eind maart uiterlijk die begroting wel aanvaard is. En als dat niet gebeurt, dan heeft het land vooral zichzelf daarmee. Omdat er dan problemen ontstaan. Wat ik net al aangaf, dat er geen nieuwe leningen kunnen worden afgesloten, geen contracten. Maar ook dat agencies die kijken naar wat is nou de rating, dus hoe kunnen we rentepercentages goed vaststellen. Die kijken dan naar Aruba en denken, ja, is dat nou wel helemaal financieel betrouwbaar? Dus dat kan ertoe leiden dat die rating agencies dan gaan adviseren aan de banken om hogere rentes in rekening te brengen. En daar heeft niemand wat aan. Dus het is vooral in het belang van het land zelf om te zorgen dat die begroting nou snel wordt aanvaard.